Hey, leuk dat je kijkt. Vandaag ga ik iets doen wat ik eigenlijk best wel spannend vind. Ongeveer een jaar geleden was ik bij een event en daar was een gastspreker, Marcel Lahaai. Ik weet niet of je hem kent, maar ja, doet er niet precies toe of je hem wel of niet kent. Maar hij gaf daar een speech, ja, zo kan je het wel noemen. En dat was zijn eigen afscheidsspeech. Alsof hij al was overleden. Het is een manier om helder te krijgen voor jezelf hoe je herinnerd zou willen worden. Als je er zelf niet meer bent. Vaak heb je ook oefeningen dat van jou op je sterfbed, hoe wil je terugkijken op je leven. Maar die afscheidsspeech maakt het nog even dynamischer. Omdat je een ander laat vertellen. Je verplaatst je als het ware in een ander. Wat hij of zij over je te melden heeft. En het geeft je op die manier een heel mooi inzicht. Ook, ja, waar echt jouw kwaliteiten lagen. Wat jou uniek maakte als mens. En wat jij als doel hebt hier op aarde. Wat je missie is om te leven. Dus zo zou je herinnerd willen worden. En het raakte me toen zo diep. De tranen rolden toen over mijn wangen. En het raakte me omdat ik tegelijkertijd ook mijn eigen afscheidsspeech hoorde. En dan voel je ook meteen van, oké, welke dingen kloppen er al met mijn huidige leven. Maar wat klopt er nou nog niet? Wat is er nou nog niet in mijn huidige leven wat ik wel zou willen doen? En wat kan ik daar zelf aan doen? Wat heb ik er als aandeel in om dat te veranderen? Stel dat je nu nog niet het leven hebt zoals je dat voor ogen hebt. Wat kun je daar nu zelf aan doen? En dat was iets wat ik continu ook weer voelde. Wat iedere keer ging ik weer terug naar van oké, maar als dat er nog niet is, waarom dan niet? Wat houdt me tegen? Wat weerhoudt me om nu echt volledig dat leven te leiden dat ik wil? Wat weerhoudt me, of misschien is het iets anders, van gun ik het mezelf misschien niet om het leven te leven dat ik verdien en waar ik voor op aarde ben? En soms is het ook moeilijk omdat je niet eens, ja, misschien niet eens weet wie je eigenlijk bent in de kern. Misschien ben je gewend om, ja, eigenlijk maar gewoon te doen, want dan doe je al gek genoeg. Misschien ben je gewend om ook gewoon, ja, het leven zoals het is en je neemt het leven zoals het is. En je gaat alsmaar door. Ja, de tijd tikt ook gewoon maar door. En voor je het weet is er weer een jaar voorbij. En dan kijk je weer terug, maar wat heb ik eigenlijk gedaan? En is dit mijn leven? Of misschien denk je daar niet eens over na. Ik heb zelf ook wel gemerkt dat er periodes zijn geweest in mijn leven dat ik helemaal niet nadacht over van ja, wat ik nu doe, past dat eigenlijk wel bij me? Omdat ik, ja, het was vanzelfsprekend. Het hoorde erbij. En door je eigen afscheidsspeech te schrijven, worden opeens heel veel zaken helder. En na dat event reed ik zelf naar huis en ging ik gewoon hardop mijn eigen afscheidsspeech voorlezen. Ik had niks geschreven hoor, maar het was gewoon puur wat er vanuit mijn hart kwam op dat moment. En wat ik namelijk deed, is dat ik me verplaatste in een persoon. Dus ik personificeerde ook nog even de persoon die de afscheidsspeech gaf. En in
In dit geval was dat mijn zoon, mijn oudste zoon. Die is nu 9 jaar. En ik zag hem voor me. Dat ik een jaar of 90 was. En overleden was. 90 is een mooie leeftijd. En dat betekent dat hij dan op dat moment 60 jaar oud is. Schelen precies 30 jaar. En ik zag hem voor me. Hoe hij naar mij kijkt. Of keek als vader. Hoe hij mij heeft ervaren. En dat is iets wat ik vandaag ook met jullie wil delen. En ik weet ook nog niet precies wat er gaat komen. Want ik laat het vooral over aan mijn eigen gevoel. En ik ga me echt in de energie verplaatsen van mijn zoon. Als 60-jarige. Mijn zoon Ryan. Die afscheid neemt van zijn vader. En als ik er klaar voor ben, dan ga ik gewoon ergens staan. En dan begin ik gewoon. En dan ga ik in die energie staan. En ik voel ook even op welke plek dat hier in deze duinen mag zijn. Een plek waar ik hier, ja, ik kom hier heel graag. Omdat het me ook heel veel rust brengt. En ik vind het gewoon heel fijn om hier te zijn. En ik ga me nu verplaatsen in mijn zoon. Als 60-jarige. En hij staat hier om afscheid te nemen van zijn vader. Het is heel raar, want ik sta al hier. Ik ben gewoon in een uitvaartcentrum en ik zie een kist staan. En ik ben Ryan. We zijn hier vandaag gekomen om afscheid te nemen van mijn vader, Sander de Zwart. Hij heeft een mooie leeftijd bereikt. Hij is 90 jaar geworden. En als ik terugkijk op het leven van mijn vader, dan zie ik dat hij echt altijd alles uit het leven heeft willen halen. Hij stond vrolijk op en was soms ook, had ook gewoon zijn moeilijke momenten. Maar hij probeerde altijd het positieve overal van in te zien. En dat is iets wat ik echt van hem heb meegekregen. In mijn jeugd was ik altijd vrij gevoelig. Op school had ik het niet altijd makkelijk. Soms werd ik gepest en soms was ik onzeker of ik het allemaal wel kon. Of ik wel kon voldoen aan alle verwachtingen. En als ik dan thuis kwam bij mijn vader, hij begreep mij altijd. Aan een half woord had hij al genoeg, want hij begreep waar ik het over had. Hij luisterde naar mijn verhaal. En dat is wat hij deed. Hij luisterde oprecht. Hij was altijd zo betrokken bij iedereen, bij heel veel mensen. Hij verplaatste zich, hij verdiepte zich in anderen, maar zonder echt medelijden te hebben of om mee te huilen. Hij kon soms ook wel heel erg recht door zee zijn. En ik was soms ook bang. Bang om in zijn ogen te kijken. Bang. Omdat hij alles zag. Nou ja, dat dacht ik althans. Ik dacht dat op het moment dat hij in me keek, dat ik geen geheimen voor hem kon hebben. Want er kon geen verborgen agenda zijn bij mijn vader. Want hij ging toch wel tot de kern. Hij wilde altijd het onderste uit de kan halen om harmonie te hebben in het gezin. En het was ook een geweldige vader. Hij
vond het leuk om te stoeien, om mee te doen, om gewoon te spelen. En hij zat ook heel vaak, ja, hij was bezig met zijn bedrijf, met zijn werk. Want hij wilde heel veel mensen helpen. Hij zei ook altijd, ik wil mensen helpen. En dat heeft hij ook gedaan. Hij wilde mensen helpen om in hun kracht te komen staan. Om echt te gaan voelen, diep van binnen. Hij had het zelf, ik zei het net al, ook soms heel moeilijk. Op momenten dat hij heel vrolijk was, zei hij ook altijd, het leven is ook zo simpel. Waarom maken we het onszelf altijd zo moeilijk? En op momenten dat hij verdriet voelde, kon hij ook wel eens zeggen, waarom is het leven zo moeilijk? Waarom kan het niet simpeler? En uiteindelijk zeg je dan twee keer hetzelfde, alleen vanuit een ander perspectief. Maar hij wist zichzelf snel weer terug te grijpen, eigenlijk naar, ja, een positieve vibe. Naar liefde. Want hij had zoveel liefde voor iedereen. Hij sprak dat niet altijd uit. Maar je voelde het gewoon. In zijn aanwezigheid voelde ik altijd al een rust. Blij dat hij er was. En hij respecteerde mij ook altijd in wat ik deed. Hij liet ook zien dat alles er mocht zijn. Dat ook boosheid en verdriet, dat je dat ook gewoon mag tonen en dat je dat niet hoeft weg te stoppen. Want hij vertelde dat hij dat in zijn verleden vaak gedaan had. Dat hij het gevoel had dat hij altijd alles alleen moest doen. Omdat er niemand anders was die hem begreep. Want niet iedereen begreep mijn vader. Hij was ook helemaal niet in een hokje te stoppen. Dat wilde hij ook niet. Hij was uniek in wat hij deed. Het ene moment kon hij gewoon lekker spelen en het andere moment was hij heel serieus en kon hij zo diep gaan, diepe gesprekken hebben. Hij had zoveel in zich. Vaak ook met muziek bezig. Muziek luisteren, muziek maken. Dat maakte hem rustig. Dat maakte hem blij. Ik zag altijd dat zijn ogen gingen glinsteren. Dat er een glimlach op zijn mond kwam als hij aan het zingen was. Maar er kwam ook altijd een glimlach. Er kwam ook altijd een glimlach op zijn mond. Als ik na een verdrietig moment ook weer kon lachen. En dat is wat hem blij maakte. Het maakte hem altijd zo blij. Als andere mensen gelukkig waren. Als andere mensen hun eigen geluk weer diep van binnen konden voelen. Hij was altijd zo blij met een glimlach op ieders gezicht. Dat maakte hem al blij. En nu zijn we hier, nu is hij hier niet meer. Ik zal hem nooit vergeten. Mijn vader was er één uit duizenden. Ik had me geen betere vader kunnen voorstellen. En ik wil je enorm bedanken voor al je steun, mijn hele leven. En ik hou van je, pa. Ooit zien we elkaar weer. En ik voel ook dat je op de plek waar je nu bent gewoon achter me staat
naast me staat, me aanraakt. Dus op het moment dat ik me verdrietig en alleen voel, weet ik gewoon dat jij er bent. Want jij was er altijd. Dankjewel, pap. Ik hou van je. Oké, nou. En nu stap ik weer even uit die energie. Ja, ik wist dus ook niet hoe dit zou gaan. Nu ben ik gewoon weer mezelf. Maar zo gaat dat. Ik ben op dat moment gewoon echt even mijn zoon die kijkt naar zijn vader. En dan komen er woorden die mij zo raken. En dan wordt er iets van binnen zo enorm geopend. En ja, en dan komen de tranen. En dat mag ook gewoon zijn. Het helpt me ook gewoon om die emoties te voelen. Ik denk ook vaak van ik wil ook gewoon iets met acteren gaan doen. En waarom? Omdat dat ook een manier is om jezelf te uiten, om te voelen. Want acteren is ook gewoon voelen je in contact, in verbinding komen met je emoties. En ik ben iemand die echt op zoek gaat naar de kern in mezelf. En hoe dieper ik in mezelf kom, des te dieper ik ook kan komen samen met anderen. Zo zie ik dat voor me, ook in de trajecten, in de 1-op-1 trajecten. Die ik doe, dat des te dieper ik zelf kan komen, in mijzelf, des te dieper ik ook in de ander kan komen. Omdat dat, ja, je kunt, als ik zelf alleen maar aan de oppervlakte blijf, in mijn hoofd blijf zitten, alleen maar vanuit mijn brein, dus ga beredeneren hoe iemand anders in elkaar zit, dan ga je dus op dat niveau met elkaar levelen. En uiteindelijk zit de kern veel dieper, zit hier. En om mensen te kunnen helpen daar te komen, moet ik daar zelf ook geweest zijn. Dat geloof ik heel sterk. En dat is wat ik, waarin ik mezelf continu ook uitdaag om steeds dieper te gaan. Steeds dieper in mezelf. En door zoiets als dit te doen, daag ik me dus ook weer uit. Ga ik ook weer, ja, een stuk uit mijn eigen comfortzone, zoek ik mijn eigen grenzen op. En weet ik gewoon ook niet wat er gaat komen. Want vanochtend lag ik in bed van ik moet, eigenlijk was het zelfs, ik moet een filmpje opnemen. En ik had nog niet de inspiratie. En ik liet het even los. En toen kwam er een beeld voor me, ja, van die speech. Van die, en ik dacht van ja, maar heb dat altijd al willen doen, maar ik durfde het niet. Ergens vond ik het lastig van wat ga ik zeggen en als ik dit laat zien aan anderen, wat zullen ze daar wel niet van vinden? En dan ben je toch weer bezig met anderen. Ja, en ik had nu zoiets, maar weet je, het maakt me ook niet uit. Ik doe het gewoon en ik zie wat er gaat komen en dit was het. En what you see is what you get, zo zit ik in elkaar. Geen verborgen agenda, dat is eigenlijk mijn ja, hoe noem je dat? Daarin zit ook mijn kracht. Dat ik gewoon altijd open en eerlijk wil zijn. Geen geheimen voor elkaar. Gewoon benoemen wat er is. Wat je dwars zit. En niet weglopen voor iets wat je liever niet wil zien. Ik ben altijd er voorstander van om al die deurtjes in jezelf te openen. Ik ben ook continu op zoek naar die deurtjes in mezelf. Omdat ik gewoon niet weg wil. Ik wil niet meer weglopen voor mezelf. En dat is wat ik ook wil meegeven aan anderen. Loop niet weg voor jezelf, want je bent hier al. Dus kijk wat er allemaal in je zit. Onderzoek dat. En ik kan het je alleen maar aanraden ook om zoiets te doen als dit. Een afscheidsspeech. En je hoeft dat niet op video te doen. Je kan het ook gewoon schrijven. Voel voor jezelf wat voor jou prettig is. Hoe dat werkt. Maar
probeer op die manier ook gewoon echt inzicht te krijgen van in wie jij bent. Wat jou uniek maakt, waar jouw werkelijke kracht ligt. Want pas op het moment dat je echt weet wie je bent, wie je diep van binnen bent, weet je waar je naartoe wil. Weet je wat het gat is tussen waar je nu staat en waar je wil staan. Want als je dat niet weet, dan is er ook helemaal geen richting. Weet je niet welke, vlieg je alle kanten op. Dus er moet ergens eerst iets duidelijk zijn. En dat is niet iets wat in je hoofd plaatsvindt, maar dat vindt plaats in je hart. En dat wil ik je meegeven. Ik wens je heel veel inspiratie om ook zoiets als dit te doen. En voel gewoon wat er mag ontstaan. Ik wens je een fijne dag.